hier zijn onze nieuwe glijbanen. Ja, het waterpark heeft er 2 nieuwe glijbanen bij. En het gaat vooral om de donkerblauwe glijbaan, de Aqualoop. Die gaat schuin naar beneden. En de naam zegt het al, er zit een looping in. Het is de eerste in Nederland die dat heeft. Deze is wel heel bijzonder voor Nederland. Kijk, in Nederland kun je al met de achtbaan over de kop, maar in zwembroek over de kop, dat is de eerste keer. De looping ligt in een hoek van 60 graden, dus ja, ga je over de kop? Eigenlijk wel. Afgelopen tijd is hij uitgebreid getest. Die test hebben we verschillende mensen getest, qua lengte, gewicht, man of vrouw. En hebben we gekeken eigenlijk van, wat doet die glijbaan? En hoe reageert hij op elke persoon? Toen is besloten dat je 12 jaar moet zijn om erin te mogen. En misschien wel het belangrijkste, je moet zwaarder zijn dan 45 kilo. Want ja, bij een looping kan best wat misgaan. Misschien ken je dit soort filmpjes wel. Ik ben bang dat ik zo niet bang terug ga. Daar is iets op bedacht. Er is altijd iemand die de boel in de gaten houdt. Stel voor je haalt de glijbaan, de looping niet. Dan kom je eigenlijk in het luik terecht en dan maken wij hem voor je open. Het is natuurlijk niet de bedoeling dat ze vast komt te zitten in de glijbaan. We willen eigenlijk gewoon dat iedereen de glijbaan haalt. En door deze kilogrammen aan te houden, gaan we ervan uit dat iedereen hem gewoon haalt. Maar ja, wat als je jonger dan 12 bent en wel zwaar genoeg? Je moet ergens een grens trekken en wij denken dat alle kinderen boven de 12 zoveel controle hebben over hun lichaam, dat ze een goede positie kunnen houden om in die glijbaan te kunnen zitten. In andere landen zijn al meer bijzondere glijbanen. Mensen komen er speciaal voor naar het zwembad. Ze worden groter, langer en sneller. En er wordt van alles bij bedacht. Muziek en lichteffecten en een actiefoto op het eind. Omdat we zien dat we steeds meer beleving willen. Als Nederlands elftal gaat voetballen, kun je ook in die tunnel kun je alle effecten doen. Je kunt er hup, Holland, hop laten horen. Of misschien wel de mooiste goal van Memphis Depay. Terwijl je naar beneden gaat, zie je al dat soort effecten. En dat is wel wat we steeds meer gaan zien. Ja, zo zijn glijbanen in dit waterpark nog niet. Toch kunnen ze hier niet wachten om erin te gaan. Wij dachten wel, nou, daar willen wij zeker wel in. Ik denk dat het heel leuk gaat zijn. Want ja, dat is gewoon nieuwe glijbaan is altijd leuk om uit te proberen. Vanaf vanavond is hij voor iedereen open. Als je zwaar genoeg en ouder bent, dan 12 tenminste.